komen zoveel mensen van heinde en verre en de Martinikerk met haar orgel wordt ook gedragen door de bolzwarte bevolking, dat ik vertrouwen heb dat het bij elkaar zal komen. We hebben de laatste jaren allemaal kunst en vliegwerk toegepast om het orgel dan nog maar zo goed mogelijk te laten klinken. En een stukje karton in de pijp omdat de pijp te kort is of omdat die helemaal lek is. Je ziet dat alle pijpjes los staan, je kan ze heen en weer bewegen. En dit zijn de tongetjes en daarmee, met dit zeg maar inbussleuteltje, stem ik het tongetje. Maar dat is ook bijna niet meer te doen. Als je naar het uiterlijk kijkt, zie je het ook. De klank is zeg maar vermoeid, het straalt niet meer. En dat komt vanwege dat vele windverlies wat je hebt. De opbrengsten die je anders hebt van orgelconcerten, ook ten bate van het orgel, ja, dat valt allemaal weg. De verhuur van de kerk voor geluidsopnamen. Want alle beroemde organisten, maar ook koren en dergelijke die van het orgel gebruik maakten, ja, dat valt weg. Dus een jaar hebben we geen verhuurinkomsten. En dat scheelt een slok op een borrel. Stel je nou jong bij dat Oorskiersconcert, dan denk ik mij toch wel een beetje een bijzonder gevoel. Dat je op die laatste toon spelen had. Ja, het doet toch wat met je, absoluut. Zeker.